Goedenavond, drummel en drummelinnekes. Wij zijn blij dat wij hier weer mogen komen. Dat wij vooral proberen iets leuks te brengen. En we beginnen gewoon, ik heb het op het bordje al gelezen, de bedplank. Wacht even. Ja, laat maar gaan zijn. Een technische storing. Zo klinkt het dan beter. Ja, hier stiert Thijs en Cor en Toen. Joch Heidi, joch Heida. 3 schon jongens en zo gewoon. Joch Heidi, Heida. Maar din door met die rare kop. Let er maar niet op, maar dat is Rob. Joch Heidi, joch Heida. Slodden met de kop tegen de bedplank aan. Joch Heidi, joch Heida. Tegen de bedplank aan. En met verbazing hebben wij vanavond het een en ander gehuurd. Voors Paul heeft heel veel bijgeleerd. Joch Heidi, joch Heida. Je kunt wel zeggen hij is bekeerd. Joch Heidi, Heida. Of misschien is het een heel groot wonder beneden het bij een vocht onder. Joch Heidi, joch Heida. Slodden met de kop tegen de bedplank aan. Joch Heidi, joch Heida. Tegen de bedplank aan. Trouwens, wat ook haast een wonder is, Cor, je komt er dagelijks neven, hè? Zie de Loeverstraat die reed. Dat rond geval door. Wat wordt dat eigenlijk? Dat glazen ding door. Dat glazen ding, ja. Ik denk een overdekt terras verklinkt dat in een iedere scheet zo'n tent moet neerzetten. Ah, mende dat werkelijk? Nou, het zou kunnen. Nou, volgens mij klopt dat niet. Ik heb een idee, hij zit er toch integraal op de kabel, want de Roos is dat heeft misschien wel gehuurd. En daar maken we een prijsvraag van. Oh, dan kunnen ze gewoon... Kunnen ze bellen naar het gasthuis? dan sluiten we gewoon een telefoon Ja, aan. we hebben een telefoon bij ons, hè, dus wie verwacht je toch telefoon af en toe, dus. Kijk, voor allemaal die optredens die we nog moeten doen. Kijk, men dat die goed aangesloten is. Ja, ik heb de spoedcursus bij de PTT gevolgd, dat kunnen we wel zeggen. Dus, weet ik het nummer, want dat is wel belangrijk. Ja, 8672 met een achtervuur. Oh. Oeh, dat is een vlug, hè? Of verrek, ze bellen al. Cor Kuppels de Waasselvot, hè? Oh, niks met dat ding door. Nee? Of toen een klappersheer is. Die is er, ja, dat heb je. Of ik dat zou kunnen doorgeven. Ja. Dat hij godverdorie die stien kunt brengen eindelijk. Oh, dat zou kunnen, ja. Ja, hij zal het al weten. De wereld schrouwt, de wereld rouwt. Geurt ze in de voegen kraken. De wereld bukt, de wereld kukt. Van alle rotzooi die wij maken. En deze stichtelijke woord slaan op de zuringspiel. Die ze nou voor 22 miljoen gulden aan het camoufleren zien. Op de zuringspier leed onze rotzooi. Ja, misschien nog meer als 100 jaar. En we wisten al, toen we het brachten, voor ons kinder wurde den gevaar. Maar we dachten, wat kan het verrekken? Komt er iets
dan kunt er rood. En we zeggen nou was ze het vroegen. We wisten toen in Horst nog van geen kwaad. Amerika, ja Amerika, over de Bieldiek moet door. Oba, ze maken het heel mooi, verstoppen onze knoeierskinderen later. Die zeggen wat een flater. Oké! Amerika, ja Amerika, over de Bieldiek moet door. Oba, ze maken het heel mooi, verstoppen onze knoeierskinderen later. Die zeggen wat een flater. Ons kinderen later, die zeggen. En wij zitten met de kater. Met wie? Wie is het? Oeh, Oeh, dat is moeilijk. dat had je gehuurd. Had je dat gehuurd van Dijken van het Hout? Oh, dan zou je toch wel veel door de week de mis te doen. Oh, je hebt voor de Sint-Lambertuskerk daar. Café Sint-Lambert. En dan wil je dit het Lambertus kapelke maken. Oh, dat zou je kunnen. Het is genoteerd. Margriet, Libel en Story, Privé en zelfs Flair, ze hebben allemaal één ding gemeen, namelijk de horoscoop. En nou het nieuwjaar weer zo vers is, zit ik hier natuurlijk ook benieuwd hoe het met Ooststerrenbeeld zit. Trouwens Thijs, hoe zit het met Ooststerrenbeeld eruit? Met het min. Ja, Dat is toes. Ik lees altijd in de horoscoop, week op week, mijn levensloop. Mijn vrouw die gelooft daar heilig in, maar ik trap daar mooi niet in. Nee. ja, dat zeggen ze allemaal. Ja, Maar kun je dat min of meer bewijzen? Ja, dat wil ik net gewoon vertellen. Ik ben een kreeft en daar staat bij, de liefde is deze week voor mij. Daar had ik ga niet op geteld, mijn vrouw die is krijk ongesteld. En toen is een waterman. Ja, dat klopt, Heb ik klopt. nog gezocht in de agenda. Klopt. Toen. Is de naam waardig? Toon, dat is een waterman. Die is deze week heel veel van plan. Hij krijgt een droomreis op de Rijn. Het zal de Meulenbeek wel zijn. En Thijs, Rob, dat is een weegschaal. Weegschaal, dat is apart. Onze Rob is een weegschaal, die krijgt een hele erge kwaal. Hij heeft van de wazelvot de spijt, hopelijk raakt hij aan de scheid. Zeg Thijs en Cor, wat is Cor eigenlijk? Cor is de stier van de wazelvot. Hè. Bij Cor daar staat, hij is wel stier, maar geeft om de liefde has niks meer. Tini is niet meer content en zoekt deze week een lollige vent. Henk is een lollige vent. Henk is een lollige vent. Elke dag en elk moment is ze door mij content. Thijs, en die sterrenbeelden die je nou nog niet genoemd hebt, bijvoorbeeld die mensen in de zaal die... Ja, noem eens. Wat hebben we vergeten nou? Ja, Wat zijn wij vergeten, Nacht? Oh, de maagd ook, ja, maar dat komt op het eind. De vissen, ja, de vissen ook, de vissen. De vissen, ram en schorpioen winnen in de lotto 1 miljoen. Halle! En bij de maagd, daar luidt de tekst. Het blijft behelpen met de seks. Oh, keizers, ja, keizers, ja. En idee wordt een openbaar. Je bedoelt gewoon een pishuisje. Ah, het zou je kunnen. Oké, je hoort nog wel van ons.
Dat is goed gereageerd. Mag ik ook even aanpakken? Ja, natuurlijk. Ja. Wazelvatten. Met wie? Oh. Sorry. Een doevenkuiver, boertshaai. Dat geeft het toch niet? Dat gebeurt niet. Zoals meestal hebben we ook iets serieus en dat is een nostalgisch stukje. Voor de mensen die geboren zijn tussen, nou ja, die de 50er jaren nog kennen, willen we gewoon even een tijd terug in herinnering brengen. En daarom het liedje de herinneringen aan de 50er jaren. Gehuurde via Polygoon, ineens en wat er was te doen. Jaren die ik nooit verget. Als jongens weg uit Indië terug, de watersnoert achter de rug. Abel Enstra was verdet. Drees kwam met zijn AOW, de grootste luxe was tv. De weg was nog van gruis en keien. Klompen maakten ze op moord, kruiers groeiden op de straat. Peenrot stond bij schijven weien. Het waren hele schone jaren. Als je er weer terug nog kijkt, er waren toen has geen problemen. Misschien dat alleen maar ligt. Met passen droegen ze een pek, pakte alles nog in zek. Zaterdags al in de kuip. De boerenmeiden aan met zicht, op straat kwam hier en door en licht. Nog je nachten duur. Je hebt de Solex en muskiet, af en toe patate friet. Er was nog groot verschil in standen. Met vaste wilde van de groot, de stoers die brekte overgroot. Een kind te vroeg, dat was een schande. Het waren hele schone jaren. Als je er weer terug naar kijkt, er waren toen has geen problemen. Misschien dat alleen maar ligt. Beginnen goeven toen nog les, je hebt een vroepel voor de wes. In de gooie kamer stond de fiets. De hoerenhoed op het heilig hart, al de mensen drogen zwart. Korenzeiker is nou iets. De bessems worden nog van hij, bruutjes in processie mij. Zo zien er nog veel van die dingen. Ik vulde mee als kind zo vrij, die jaren zien al lang voorbij. Het zien heel mooi herinneringen. Het waren hele schone jaren. Als je er weer terug nog kijkt, er waren toen has geen problemen. Misschien dat alleen maar ligt. Misschien dat alleen maar ligt. Stel voor. Wazel, wat een kortkuppels. Versta je wat niet? Een kiosk voor het dreumelkoor, de hofzangers, de hofkapel en dan ook de kaartjes verkopen voor de zittingsavonden doorvoort. En nog een ander idee. Theekleven, kapsalon. Voor ronde kapsels.
Oh, dat kan. Ronde modellen, dat kan. We bellen nou al. Wat nog? Verdomme. Laat me jongens, man. Laat me jongens, gejaals leven. Hallo, met de wazelvat in het gasthuis. Hè? Wat? Die versta ik niet, die praat Hollands. Cor Kuipers van de Wazelvotjes. Hallo Corrie, het is hier met Frank. Frank, wie Frank? Ja, Frank Govers, je weet wel van de natuurlijke kleuren en van robijnfleuren en fijn. En Frank, en? Nou Corrie, luister eens heel even, we hebben binnenkort een feestje bij ons op het strand, hè. En dan zijn wij, nou dat gaat er namelijk vrij natuurlijk aan toe hè, op het strand, zoals je misschien wel weet. En dan zijn we eigenlijk op zoek naar een leuk orkestje. En hadden wij gedacht aan de Wazelkontjes. Maar ik moet er wel bij zeggen, je moet het wel durven. En durven, wat Nou, is dat kijk, durven? zoals ik al zei, het gaat er vrij natuurlijk aan toe. En ja, die kleertjes die jullie allemaal zo fijn in robijn, fleur en fijn gewassen hebben, nou, die kun je helemaal thuis laten. Nou Frank, sorry dat je me zo overvalt, maar daar kan ik niet zo antwoord op geven. Ik wilde over democratisch met de Wazelvotten overleggen en dan bel ik ook wel terug. Oké, dat is goed. Dag. Dag Frank. Ja, Thijs, juist. Dus. Jongens, jij hebt een telefoontje meegekregen. Wat doen we dan mee? Thijs, wat is jouw persoonlijke mening? Nou, als ik er zo over denk. Ja, ik zie totaal geen problemen, want ik heb een goed instrument. Dat hang ik een beetje naar onder, zo krijg voor mijn klein testament. Trouwens, Want wij zien al toch naks geboren. Alleen heer en door wat gaat er geworden? Toon, wat is jouw persoonlijke mening in deze delicate kwestie? Nou, vraag hem precies aan Rob. Rob en Oda. Ja, dan zal ik wel eens heel even uit de deuk door. Luister maar eens. Och jongens, ik heb graag geen moeite, want ik sta dan toch eerste klas. Ze mogen nog mee rustig kijken, daar hangt toch precies mijn bas. Want wij zien al toch naks geboren. Alleen heer en door wat gaat er geworden? Toon, twee zien er vast voor. Wat is ook? Ik heb de oplossing, denk ik. ja, met de leeftijd. En ik kan de riem langer maken, dat giet goed al is het een geplaag. Dat kunt precies op goeie huurte, het breedstuk van mijn gitaar. Want wij zien al toch naks geboren. Alleen heer en door wat gaat er geworden? Zo jongens, 3 man van het trio zien voor. We zijn compleet, hè, Dat is hoor. rond. Ja, kom. Wat komt? Ik ben hartstikke gek. Wat, hoezo hartstikke Nee, gek? jong, kom man. Wat, zeg het eens. Nee, jongens, gij kunt mee de pot op, al is het van mij gaarne klein. Ik sta over aan mooi te kijken, met zo'n klootgaat in den tamboerijn. Kom op, man. Want wij zien al toch naks geboren.
wat groter geworden. Alleen hier en door wat. Ja, wat? Doen we dat? Natuurlijk doen we dat. Dat zei je ook wat. Maar dan wil ik toch wel eerst oefenen bij Nelle Graat. Frank belde denk ik. Frank zal dat wel zien. Zal hij wel zien. Och, jij had een idee voor dat ding door. Oh, zie je wel eens. Ron Kruitser en Dip en Dans. Och, geen apparaat, geen investering voor de oogmetingen. Dus als je door de moor kunt kijken, heb je geen bril nodig. En als je er... Ja, het zou je kunnen. Met Pasen, met Pinksteren en eigenlijk het ganse jaar komen ze tegen de Pruisen die over de autobanen naar de kusten scheuren. Jawohl. En toevallig op dit moment stiert er precies een Pruis neven mee. En dit kan ik dat misschien veel beter vragen. Ja, dat bin ik. Herr Pruis, Ja. kunnen Sie etwas erzählen über immer der Flucht naar de Küste? Nach die Kuste. Ja, das kann ich schon. Wie geht das Jetzt in der Praxis? in der Praxis. Immer das Gleiche, ne? Immer den gleichen Vorgang, ne? Die kommt auch immer nach der Küste dort. Ne? Allein der hat keine Mercedes und ich schon. Der Mercedes wird geleihen. Strandstuhl und eine Kratte Bier. Zuckermilch und frische Brötchen. Sonnenöl und noch viel mehr. Auch das Windschirm und der Kühlebox. Und Vatis Hose für ins Bad. Aber gar nicht zu vergessen, den schönen eigenen hausgemachten frischen Kartoffelsalat. Und dann geht es ne, nach die Küste. Vati, Mutti, Claudia, Wolfgang und die Susi und Helmut fahren rasch nach Scheveningen, weil es von die Mutti Mut. Und so hart als het maar kan, fahren sie über die Linkerbahn. Und dann hört man Mutti singen. Und die Sonne scheint so schön in Scheveningen. Jawohl! Und Herr Pruis, können Sie auch sagen, was Sie dort gemacht haben? Ja, sicher. Jetzt? Ja, jetzt, ja. Sie sind Immer. doch zufällig hier, ja? Immer das Gleiche, ne? Immer den gleichen Vorgang. Auf das Strandnet angekommen, kommt der Regen, dat is echt. Schnell das Windschirm aufgesassen. Scheiße Wand, das Ding das leckt. Susi raselt in ihre Badpak. Sie verreckt Hos von der Geld. Und den schönen, eigenen hausgemachten frischen Kartoffelsalat. So ineens in het Scheveningse Sand, da fällt. Das ist doch schade, Herr Pruis. Schade, scheiße ist das. Die Mutti war stinksauer, ne? Und dann, wie geht das dann Denn, weiter? dann, was die Mutti gesagt hat, ne? Gleich wieder zurück nach der Heimat. Bei uns hat die Mutti die Hose an, ne? Und wieder den gleichen Vorgang, ne? Der Mercedes wird geleihen. Strandstuhl und eine Kratte Bier. Zuckermilch und frisch alte Brötchen. Sonnenöl und noch viel mehr. Auch das ganz kaputte Windschirm. Und Vatis Hose für ins Bad. Und
und was wir so mal liegen haben lassen. Den schönen eigenen hausgemachten, frisch mit Scheveningse Sand gefüllten Kartoffelsalat. Und dann nach die Heimat, ne? Vati, Mutti, Claudia, Wolfgang und die Susi und Helmut fahren rasch nach Kaltkirche, weil es von die Mutti Mut. Und so hart als het maar kan, fahren sie über die Linkerbahn. Und dann hört man Mutti singen. Immer dieselbe Scheiße dort in Scheveningen. Wel gek van dat ding. Dat doe ik vond je ook niet meer. OID, had het heel al in de echo gestaan. Ja, dat is possible. Dat is possible. Gewoon al die jaarsdag alle rotjes ophalen en dan precies om 12 uur met een lucifer. Ja. Nou, daar kan ik mee bij aansluiten. Ik geef hem een grote kans op de prijs. Dat vond ik een knal idee, vond ik dat. En het laatste liedje, dat is een heel serieus liedje. Het is namelijk zo, we hebben de 06-line gekend ze. En toen hadden een keer, toen Anne naar de gymnastiek was, stiekem 06 gedraaid. Zo, hè? En dat is een heel verhaal, maar toen kan het beter zelf vertellen als ik. Dan Ja. is het ook niet gelogen. Dat kan ik beter zelf doen. Ik belde 06 en kreeg Wanda. En ik vroeg toen en toen, en hoe Anda? Ze ging mee toen direct aan het schrijven. En vroeg of ik kwam en wou blijven. Nou, ook kennende toen heb ik er heel lang over nagedacht. Niks, geen moment. Ik ging toen met die naar die Wanda. En wist dat toen ook Anva? Nee? Ze maakte de deur voor mij open. En vroeg direct, gij blieft hier toch slopen. En was het fijn Lekker alleen. bij Wanda te zijn? En heel mooie bieren. En was het fijn La, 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 la. bij Wanda te zijn? Ze trok mee toen direct naar de veranda. En wou ze er toen, drek Anda? We waren nog amper door binnen. Toen wou ze al direct gaan beginnen. Dan leed hij er dus geen graas over graaien. Bij de gegraas opstaan. Ze wou je toen ook in de panda. En miste je toen ook Anda? Niks. Ik hij met haar heel wat te stellen. Ik hij al lang spiet van het bellen. En was het fijn Het was wel fijn. bij Wanda te zijn? Ze kreeg me wel klein. En was het fijn La, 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 la. bij Wanda te zijn? Toen moest ik nog op de divanda. Die ging er toch wel flink Anda. Ze zagen geen ziet en de slomen. Straks had het niet veel beter komen.
Toen, er zullen toch wel ontzettend muziek geworden in uw gezicht, of Dat niet? kan ik wel vertellen. Ik zag op het laatste gewanda. Schei uit en bel aan mij. Mijn dub haal ik echt niet meer open. Bij mijn aan kan ik niet beter slopen. En was het fijn Lekker alleen, die Annie te zijn? bekende bien. En was het fijn La, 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 la. weer bij O Annie te zijn? En gelukkig barst ze die van de kop in. Dankjewel. Ga zien. Wie want more? Wie want more? Zugabe de Baselvotten. Gast, hoe zwaar ze worden? Of ik meteen naar huis wil komen? Nee, we moeten nog een toegave doen. Maar ik ben zo toezuur, zo ongeveer. Ja, zoiets zoals gisteren. Dat hè, als het uitgezonden werd, hè, dan. Je hebt het allemaal wel eens meegemaakt. Dat ze zeggen tegen jou, geen liek zuiver op D of op D. Ja, dat klopt. En meestal kunnen er wel vrede mee hebben, maar soms hebben we ook de situatie dat een andere iets heet, waar je verschrikkelijk een hekel aan hebt. Dat klopt. Nou, en wij hebben vooral een voorbeeld, dat geldt voor ons, maar dat geldt ook voor jou. Want waar lieken we je meesten op? Loop ik weer door Artus en zee en een baviaan. Dan vul ik net als gij al te sterk verwantschap aan. Het is wel even zoeken, maar als je maar goed kijkt, dan is er altijd ene die sprekend op olie. En die oerinstincten komen het meest naar voren als je 's morgens wakker werd, of uitrekt, door de hoor krabt en ik er flink gapt, dan herkende we gans bij over elders. Als Ik mee uitrek en is flink mot gapen, dan denk ik altijd, we komen van de apen. En krap ik mee dan ook nog duchtig door de hoor. Dan wil ik het zeker, maar ik heb nog één bezwaar. Het figuur en op de kleur ving ik neer op. Maar ik schaam me voor zo'n vieze nakse vod. Ja, dat is de ellende die wij altijd constateren, dat die apen zo'n vies vod hebben eigenlijk. Je moet eens goed opletten, ze kieken al aan. En denken dan aan vroeger, daar kennen ze over. Bij ons zien er verschillen aan boek en bien en kop. Bij Rob liet dat anders, hij liekt er nog krek op. Als ik mee uitrek en is flink mot gapen, Dan denk ik altijd, we komen van de
ik mede ook nachtduchtig door de hoofd. Dan weet ik het zeker, maar ik heb nog een bezwaar. Het figuur en op de kleur ving ik neerrot. Maar ik schaam me voor zo'n vieze nakse vod.